Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert weer vanuit het Omroep Friesland Café. Joert een echte muziekman. Hij is er heel druk met douane en ik al jaren moet ik erbij zitten. Ik ken hem persoonlijk als programmeur van die prachtige zaal in Drachten, Iduna. Maar hij is ook wel eens al een tour met een behoorlijk roege band, Napalm Dead. Heb ik zakenleider van zalen, FN, muziek en nog eens een keer muziek. Alhoewel ik regelmatig wel op de racefiets zit om heel soort kilometers te fietsen. Ja, wat er? Ik had toen Dirk van der Klooster, wie hem al een beetje. Mooi dat je best, welkom. Ja, dank u wel. Dirk, ja, wat zei je, door de fiets te graag, hè? Ja, nou ja, dat had ik jarenlang net die eigenlijk. Dat kwam in Heid. Wie vroeger hutfietser op een redelijk hoog niveau. Het wie bij ons altijd het fietsen. Altijd hetzelfde die wie wel op televisie. Dus ik had er eigenlijk op mijn 20ste een schurft hekel aan gehad. En toen dacht ik op een bepaald moment, maar toch maar eens wat waar. Ja, dan belang je toch bij een fiets, want daar staan er wat zie je niet hak. Dus ja, dan begin je te fietsen. Dus zou er wat ontstaan, Willem. Ja, correct. Dus een beetje tandenknarsend heel eigenlijk. Ja, maar het zien we ga ik eens weer wat, hoe noem je dat? Ga ik wat aardigheid om. Dus ja. Nou, dat is nog een understatement. Ja, dus zien we fiets ik wat vaker. Ja, en vooral een heel soort kilometers. Ja, nou ja, dat had ik natuurlijk ook wel wat met de situatie van nou dan 2 jaar te maken. En ik wat 10 uur. En daar had ik toen gekozen om ik even weer tot rust te komen. Nou, wat zei dus, ik ben altijd druk bezig. Nou, dat klopte ik wel. Ik die op een bepaald moment 3 banen tegelijk. Dus die oude het waar hier wie eigenlijk ik wil even goed om even tot rust te komen en zag ik het fietsen wel meer oppakken. En dan zie ik wel op 10.000 kilometer in het jaar. Ja. Is nou weer minder helaas, maar ik ben mooi dat het werk weer kan. Dat werkt trouwens meer, hè? Het is heel dubbel. En komt de stress natuurlijk van zo'n pandemie, want je zegt dat wat je doet. Nou, van je eigen opbrekken als het ware en verdwijnen, of snier voor de zin. En net weten hoe het natuurlijk hoort en zo. Nou ja, intussen weten we wel iets meer. Ja. Maar van heel soort mensen, en ik zeker uit de muziekwereld, die altijd in de 5e versnelling zitten. Ja. Ja, dat is een soort van ontspanning zie je erbij. Is gek, hè? Ja, dat weer heel gek en heel dubbel. Ik bedoel, aan de ene kant rekt het je financieel behoorlijk. Ik kan wel zeggen dat het dat er bijna 60% van je inkomsten scheelt. Omdat ik op freelance basis wel aardig wat een soort dingen die. Maar dan leer ik te waarderen van wat je dan weg kennen bij je tierverhaal wat er wel mogelijk is. En dat joeg me wel een soort rust. En had me wel nadenken gezet en doen besluiten om sommige dingen net meer op een lege pitje te zetten. Zoals ik voorheen mij een soort ex op toegang of Doomstar Bookings die van grotere Nederlandse boekingskantoren een aantal bands boekte. Dus ik voortzette in heel Europa. Had ik nou besloten om eigenlijk alleen maar van Napalm Dead tourmanager te wijzen. En daaromheen eigenlijk zo goed als net meer ding te doen. Een keer een back-office vraagje komt of een afgekaderd klusje, dat ken wel. Maar ik je net meer 150 dagen per jaar naar het buitenland en tussendoor een weekend van 80 uur in die Duna draaien. Om dit verlende theater goed te maken. Dus ik hou op besluiten om het normaler aan te pakken. Iets meer evenwicht, balans, precies. Dat soort woorden kist erbij verzinnen dan? Ja, en dat is ik wel goed, denk ik. Ja. Je bent ik geen 20 meer ondertussen. Nee, 10 keer betrokken. Weet ik intussen ik alles van. Mooi is een beetje. Kom maar door, geef ik muziek van die draaien. We hebben hem bij de Velvet Underground. Ja. Ja, heerlijk. Ja, ik vind... Ja, nou ja, daar kwam ik zo wat bij, want er is natuurlijk vrij om een lijstje met platen op. Ja, de horrorvraag. Hè? Ja, de horrorvraag. Een beperkt lijstje wezen. Ja, nou dat weer al moeilijk. Maar Velvet Underground, daar kwam ik ze bij. Ze hebben me ooit een keer de vraag gesteld, ja, wat is nou die favoriete album? Nou, dat wie toch wel de banaan van de Velvet Underground en Nico. Ja, ik vind een gevoel. Nee, ik vind het een heel interessante plaat. Brian Eno had wel eens een keer zijn, dat vind ik wel een mooie anekdote van de plaat verkocht met 10.000 sticks. In de tijd heel slecht ontvangen, maar die 10.000 mensen die hem gaan luisteren, ben al jaar een band begonnen. En ik kan me daar wel bij vaststellen. Het komt het rauwe, primitieve, maar ik wil het vervreemdende geluid van die band in die tijdsperiode.
Ik vind het geweldig. En die plaat, ik heb me helemaal mij nemen. En ik zo'n nummer als Heroin, wat dan dit oer het leven van een heroïnegebroeker. Dat kerster ik in waarom jaren. Enerzijds natuurlijk door John Cale, wat natuurlijk een geweldige muzikant is, maar die echt uit die drone noise hoek kwam. Dus door het dronende, herhalende geloerd. En aan de andere kant er verhalen vertellen en gitaarrocker, of hoe ze het ook noemen, Lou Reed, hoe dat examen komt. In dat noemen. En dat vind ik echt geweldig om dat noemen. Maar om die plaat. Dus vandaar dat ik hem koos. Ja, het is ook een absolute klassieker. Ja. In alles, hè? Uitstraling. Nico, die er omheen hangt. Ja, nou ja, Andy Warhol erbij natuurlijk. Dus het weer een compleet verhaal. Ja, en ik ben wel een beetje een katalysator van een boel genres. Dus ik ben zelf kom wat meer uit de punkhoek bij. Nou, ik denk wel zonder zijn Velvet Underground. En zeker krijgt naar Velvet Underground het Bowie ik naar Amerika komt. En eigenlijk die New York scene wat loskomt. Maar zijn New York Dolls en een Blondie, Television Ramones en dat soort dingen. Dat is zo'n club. Zo'n katalysator is dat West. En daar is natuurlijk wel een belangrijke rol voor de Velvet Underground in Frontline. En natuurlijk Iggy Pop. Ja. En dat... Iggy Pop. Ja. Ik ben altijd Leids, de naam al in het jaar. En ik bedoel net uit Leidse, maar Nee. still alive, still on tour. Ja, voor dat groepje mensen hier is het toch verwacht dat hij als eerste zoetje. Maar dat dacht ik van Keith Richards. Ja, die shit ik nog. Ja, die overleeft dus al eer, dat ze trooien. Ik ben bang voor Tegen met Willie Nelson. Ja, wat? Ik zo'n artstreer. Ja, er gaat op internet op een mooie virals over Keith Richards en Willie Nelson die er nog een 400 hier binnen. Nou ja, et cetera. Goed. Altijd wel een mooi verhaal. Intrigerend dus. En ik wil leuk trouwens dus met de Velvet Underground onkomst. Ja. Daarmee schetsen we een beetje die smaak. Nou ja, misschien wel dat ik een soort waarom die het naar het begin van een boel ding. Ik bedoel, ik ben punk, ik luister op mijn hardcore, dat is vaak toch wel het jaren 70 oldschool en dat het nog breed is. Ik bedoel, daarna vind ik het ook leuk, maar dan is het wel heel ingekaderd van het zou klinken. En daar ben ik net zo'n fan van. Ik betraap mezelf nou ik wel. Ik luister meer muziek uit de jaren 70 of daarvoor dan dat ik nou echt naar je muziek zelf luister. Dus van mijn werk luister ik natuurlijk nog wel naar je muziek, maar wat ik thuis opzet is vaker toch echt artspul. Of artspul, maar ja, noem maar artspul. Ja, dat maakt het uit. Hier in het zondag. En ik ben 50er en ik vier het wel eens, want ik houd dus zoiets van... Ach, hier in het zondag is maar 30 jaar van maar ik denk, nee, dat is 50 jaar. Ja. Redeneer. Ja, ik weet het nog net in ieder geval. Nee. Hou maar op. Ik luister trouwens even naar Deus Sprutsen. Dat een van die eerste belevenis op het muzikale mat en dan vooral met het live gebeuren. UK Subs, wie? Klopt dat? Ja, nou, het lijkt krek wat onder. Ja, zeker. Nee, ik denk wel dat ik het culturele van mijn mem heb. Nou ja, die van de BZN, daar heb ik zelf wat minder van. Maar, een beetje voor de periode al, hè? Dat is, de jaren 90, begin 90, net mijn periode BZN. Op volle toeren, oh my god. WOM, my name is Ben. Maar, dat is gewoon wat een roegere periode. Ja, zeker. Daarvoor, maar toen... maar nee, toen... wat mag ik even zeggen? Mijn mem, dat wie eigenlijk de wisselkoers en ik ga met haar naar BZN en dan mijn... Ga ik mij naar Golden Earring daar. Dat wie dan echt wel de eerste live ervaring wel unplugged nog. En op het moment dat ik zelf ergens in de koer, dat wie dat wel eind jaren 90 UK Subs in die Duna. Nou ja, dat is een band die had er misschien wel 40 keer spelen. Maar dat wie voor mij wel de start van wat betreft de liefhebberij in live muziek. Dus ik luister al een soort, maar daardoor kan ik wel daarna wel wekelijks in Iduna. Ik ben in Drachten natuurlijk bijna heel lang wennen, of altijd wennen. En dus dat wie wel mijn introductie tot. Ja, prachtig man. Goed. Begint alleen maar op platen, begin ik een volgende plaat draaien. En ik denk misschien wel leuk om even Arcanum te draaien. Om even lekker de zinstelling deel te zetten. Want dat is die smaak ik woord. Ja, het mij alle kanten wordt op. Ja. Mijn collega heeft me wel eens... hoe noemt dat? Muzikaal... shit, dan ben ik even de naam vergeten hoe dat nou precies zei. Nou, denk er even nog naar. Draaien. Kom ik er, ja. En dan vertellen we aan even waarom we dit noemen draaien, deze band. Show Me. Vision come awake the lies and piss inside of me. I hate them, there's no love in the world for me.
Arcanum, straks the wel. only Huisgeld. card I wanna see. Sometimes the last zit hier word ook over die- has gotta be the Echt wel zo'n first. productie, dat komt, Best stuff coming out, feeling like the worst. It gets so good, gotta see the good, Ja, got nou ja, a top, niche. or a gun, or a Ik number vind on het- your shirt. Up late in the city, that's an enemy. Vision come awake, the lies and piss inside of me. I hate them, there's no love in the world for me. Arcanum, the only card I wanna see. Van de band Arcanum. De kar van mijn gast van Joert, Dirk van der Klooster. Ik zal hem niet lezen waar ik hem uitnoemen. Had hij een integrerende smaak. De man draait ook al heel lang mee in de muziekwereld. Maar we blikken bij de drie popscene van Friesland. Neushoorn, balwerk en in dit geval Iduna een beetje vooruit op het komende, nou ja, jaar hier neem ik het maar even, de programmering in ieder geval. En deze stiert in de agenda, Leo. Ja, Show Me The Body zit 30 oktober bij-uurs. En dat is wel typisch zo'n band die wel heel erg niche. En dat is ook iets waar we, nou maar Iduna, u zien wel, nou ja, hoe noemt ze dat? Herkennen of ja. Ja, dat wordt uit willen stralen. U zich wat meer op niches richten. Dus wat meer underground opkomend of wat onverwachtere ding. En wij zoals ik naast muziek Smellingenland, natuurlijk uit heel Friesland, Noord-Nederland en misschien zelfs het Boeteland mij loest. Is dit zo'n band? Nou, als ik nou naar de voorverkeep verkeep je wel hoe heel Nederland kaart neer. Dit is wel typisch zo'n band die dat ken. Hoe ontdekt dit? Ehm, Is het zelf op Spotify, YouTube of krijg Ik je hier- een mail van iemand? Nee, ik heb dit toevallig al eens een keer voorbij zien komen in een. Nou, ik hou wel van nou, wie in zijn krekkel in mijn bij hoe wat vernijnde dingen in de punk en de hardcore. Nou, dat vind ik dit voor, maar dat is bijvoorbeeld zoiets als Sleaford Mods of Bob Villen is dat ik wel. Dat is meer de hip-hop hoek natuurlijk, maar wel maar die punky attitude. En via kom ik op deze band te landen. Ja. En ja, ik vond dit wel een hele interessante naam. Het is net iets wat ik wel dagelijks op zou zetten, maar ik zie hier wel de nou ja, de potentie in. En ik vind het wel interessant om het nou in die Iduna-deel te zetten. Want ik kan me voorstellen dat het nou, een hier of twee net meer lukt. En dat ze nou, toch festivals zoals Roadburn of Year on Air oppikt worden. Of een Le Guess Who, zou misschien nog wel passen. Ja. Dus, en dit zei ik wel wat Oerdien smaak dus? Ja. Ik zou dit net eens wat opzetten, maar ik vind gewoon de attitude die achter deze band zit, dat vind ik heel interessant. En dat zie ik wel vaak in mijn muziek. En deze band, Show Me The Body, komt uit New York bij. Die hebben hun eigen platenlabel Corpus. En het leuke wat ze daar doen is, maakt ze mixtapes met bands die ze waarvan ze vinden van vind ik cool, die benaderen ze en dan maakt ze een tape van brengen ze uit. Maar brengen daarna ik zelf muziek uit op dat label en muziek van bevriende bands. En maar dat heel wat aan mij binnenkomt, hebben ze mij de Corpus Family. Ik wil een project opstarten om bijvoorbeeld in hun gemeenschap in New York nou ja, mensen te helpen. Dus dat kan wij een stukje soort van jongerenwerk of jongere activiteiten op te zetten, maar ook om lokale bands, acts of initiatieven een podium te gaan om wat het was. Was dan vertel eens dat hij zo'n verhaal van zo'n band, die dat heel professioneel dat hij dat heel goed oorspreekt. Ja. Is dat ook een van de redenen dat is bij Udina? Nou ja, ik kom wat uit die punkhoek, uit die DIY scene. DIY betekent do it yourself, of zo het meest met do it together wil vaak zeggen. Maar uit het zelf doen, het zelf opzetten, die hoek kom ik wat bij. Nou, dat sluit ik wel om bij Iduna, maar voor Iduna, die ik al een soort in een soort zaal, doe ik nog steeds wel. Als ik een act aan krijg waarvan ik denk van dat kan ik elders beter kwijt, dan doe ik het gewoon zelf. Dus gewoon ik onafhankelijk mijn eigen yielden, dus zonder subsidie en dergelijke. En ja, dat wie van mij ik wel een hele goede leerschool. Dat is wel iets wat ik nou vaak mis bij een boel jeugd. En dus ik wil vaak mij jouw onze stagiaires bij u of vrijwilligers van, ja, die heb ik maar eens een keer zelf aan. En een bands kennen natuurlijk ik van leer. Hoe zo'n een black flag dat natuurlijk in de jaren 80 die van goh, we kennen een bandje die maakt het ik zo'n soort herrie wat wie door in New York leven die zijn België of daar kunnen spelen en ach die kent ik wanneer in Canada en samen rondje en eigenlijk je eigen club zien opzetten. Ja.
Dat vind ik heel interessant. En gewoon dat je komt op je eigen voorwaarden je concepten dwaan kennen. En uit die hoek kom ik wel wat. En dat sluit ik wel om bij zo'n Show Me The Body. Ik vind dat heel fijn. Ik vind dat heel interessant hoe ze dat alweer aanpakken. En dat is dan ik wel een van de redenen waarom ik zo'n band dan ik wil boek. Nice dat ik het goed vind dat ik dat soort acts in Friesland kom. Omdat je dat zien we nog steeds minder vaak joggen. Dat is vaak toch de Ranestedt en that's it. En dat is natuurlijk op een langere termijn ik net van het noorden goed. Dus je moet wel blijven investeren in je eigen omgeving en in nieuwe initiatieven. Ja, want slag het dit u. Stel je voor, neem nou zo'n band even als voorbeeld. Dat Arcanum. Nee, Show Me The Body eerst. Oh, sorry. Show Me The Body, ja. Hartstikke. Als dan bijvoorbeeld Jos naar zijn band Show Me The Body, daar bouwt nog wat meer op, die Noorden stuurt. Ja. Dat is hartstikke lekker sieren volgens mij, dus ik weet dat dat nog steeds doet. Dat ook zeker, ja. Is het nog steeds mogelijk, dus dan zie je Duna, maar als Dirks is maar iets opbouwt bij die gasten, dat ze op een gegeven moment wel teruggroeien, maar wel annex nog blijven in die zaal, of ben je op een gegeven moment kwijt? Dan ben je op een gegeven moment wel kwijt. Dan is de business nog steeds de business. Ja, tuurlijk. Ja, als je een mooi voorbeeld ervan is, hier is een aantal Jenelien, hier is een muziekgenre. Ja, dus nou ik alweer wat oer, omdat het volle meer in golf jet natuurlijk, zinwillig, maar hier is dat kan een beetje op dat jet dan deadcore. Nou, weer hardcore en metal, wat mij ook al vermengt. Wie nou een van de eerste zalen in Nederland, dat een soort ex-boek, maar op het moment dat het explodeerde, toen werd het al gauw dat het naar... dat het in een Ranestedt hing. En dat is natuurlijk logisch. Ik bedoel, demografisch zoemend ik meer publiek. En dat is natuurlijk heel goed uit te lezen. Ik bedoel, wie als je nu ben, dus ik heel erg bewust dat ik grote Nederlandse acts, die zal ik minder gauw naar een sale als Iduna komen. Als er 30 kilometer van Drachenau een spotlight mijn capaciteit die 3 keer zo groot is. Dan is het logisch dat die act in de clubtour in eerste instantie net voor Iduna zal kiezen. Nee. En dat is... ik net erg. Ik bedoel, de business is ik verhoren. Meestal keep je minder cd's. En zoals 20 Jelien had je noem eens wat, als de Passie, Pieter Pan Spier, Heideroosjes, Raccoon, die 100 tot 150 shows misschien wel per jaar on clubshows die in Nederland. Dat is de missa. Nee. Meestal door... in het variëteit en clubshows, 40 festivals daarna en misschien nog een keer 4 clubshows in de reprise. Ja, dan is het hij een boel popzaal waar je maar een handjevol shows over verdelen moeten. En dan is zit hij nu net voor maar dat hoeft dan niet net, want je kent het als je kracht om toch te excelleren in niches of in de breedte en daarbij net verliezen. Wat je achterlaan is, dus de Smellingenlaan en de nabije gemeenten. Ja. Beginnen we even naar die smaak, die moeilijk te definiëren is, want we begonnen al even met de Velvet Underground. Ik zit straks ook nog even een lietstukje van Napalm Death lid, om dat contrast even te schetsen. Maar via Arcanum en de band Show Me The Body komen we bij het nummer The Box Route en dat van Simon & Garfunkel. Ja, nou ja, ik zei ze correct al, een collega die nam meer wel eens... de muzikaal schizofreen, die zit er bij mij op kantoor en dan kwam er... dat klinkt behoorlijk serieus. Hè? Ja, nou ja, daar kwamen piraten voorbij en piratenmuziek, de black metal en dan weer Simon & Garfunkel, dus dan had ze het hele spectrum ik wel aan en natuurlijk nog wat jazz ik nog. Maar een van de eerste aanreikingen mijn echt popmuziek wie was Simon & Garfunkel, mijn ouders zien een oude platenspeler en daar hingen wat platen bij, nou dat wie... Jim Reeves en Corrie en de Rekels, die hebben me net zo volle. Maar Simon & Garfunkel is me wel altijd bibelen. Ja, en goed, volgens mij komt die plaat ik uit de jaren 60. Dus ik wil weer een mooie tegenhanger met Velvet Underground, die hetzelfde hier komt. Van dat Bridge Over Troubled Water dan. Dat is wel een plaat die ik een soort haar draait, ja. We draaien The Boxer van Simon & Garfunkel. All lies and chess, still the man hears what he wants to hear and disregards the rest. Simon & Garfunkel van, een tiet.
hebben we het al eerder over gehad. Ja. Dirk van der Klooster, Joert te gast. Programmeur van Iduna trouwens, groot muziekliefhebber. En we draaien de boxer om misschien, ik neem het zelf maar, wat zelf zei, de schizofrene smaak er maar eens te schetsen. Ja. Straks krijgen we wat huddere klanken. Mem voel al even als Ja. onderwerp, mij BZN. Is dat ook een beetje de soundtrack van die jeugd? Dus boeten de door de wat alternatieve bands op zocht en thuis kwam er wat meer een mainstream blues op de radio of net? Thuis dan, nou ja, dit is de radio vaak hoor. Eigenlijk altijd. En waar het weinig muziek draait daarnaast. Ik bedoel, de platen weer van vroeger en dat waar er meer draait. Behalve als ik het die. Maar ja, ik hier wel, een van mijn eerste herinneringen is bijvoorbeeld Pinkpop op Pinkpop Menu Shen op televisie. Dan hadden ze de hele dag voor de Elfstedentocht fietsen Shen en ik de hele dag plat voor de televisie. En ja, daar ben je wel wat vormen wat dat betreft. Ik kom uit 84, dan hij nog Crack, nou ja, de Nirvana, Pixies, Green Day, dat nog wat mij maken, R.E.M., Weezer en dat soort acts gaan me wat dat betreft wel wat vormen. En dan van die acts, ik denk wel het meeste Green Day nog wel. En vanuit daar die je natuurlijk verder ziekje en die jipte wat in. En zo ben ik wel belangrijk bij, nou ja, dat ik de stap maak om naar de UK op zin, die doen het niet. En voor het een komt het ander. Ja, dan altijd wat trouw. Wat is voor jou een heel belangrijk moment geweest om... Je bent eerst in het publiek, ze is voor televisie letterlijk. Mem bezig, denk ik, Golden Earring. Die op de jonne van de Champions League finale van Ajax, zeg ik nog. Ja, dat zoeken we heel goed. Ja, kennen, ik lees een dilemma van misschien ik daar wel. Nee, het wie een wedstrijd vandaag. Het wie net 94, net de 80ste minuut kluiven die we in op het AC Milan. Maar Ja, dit is de liefhebber. het wie hier van die groepswedstrijden even mee. Ja, correct. Maar goed, dat is een beetje even de sketch van... maar ik kan je nog herinneren wanneer je zegt... Hey, ik word dwaan met muziek. Nu horen we een actieve houding, een actieve rol spelen. Toen ik, dat kwam eigenlijk vanuit enerzijds het squallen. Ik deed de opleiding communicatie multimedia design. Daar ben ik redelijk snel terug rollen. En daar moest ik zelf wat opdrachten betekenen. Nou, ik denk, je is wat bandjes filmen in die Duna. Ik wil als vrijwilliger, daar ik wel eens wat dingen dienen. En nou, dat bevoel. En toen hier ik eigenlijk nog wat studiepunten nodig. En toen ging ik zelf eens wat organiseren. En dat kwam ik wel een beetje bandswerk toen. Een boel mee live zeg. Die ik toen een boel live zeg. Dat we net in Drachten lidsteden in Friesland een soort. Dus dan zei ze dat wat begang. En dan zag ik toen in die Duna met Michiel Stavast en Teun Spits hebben we het MyStage project opzet. Ben ik daar onder de slag gegaan. Maar daaromheen die ik al, nou ja, mijn eigen ding wat in kroegjes en pops of in kroegjes en cafés. Maar voor het wel onder de kant van de organisatie. Ja, dus dat je het, je boekt zelf een band, je ziet er zelf het eten, je zingt jezelf het postertje op, je zet er zelf bij de entree. En dat lukt me wel. En van het een komt het ander. Dus je krijgt een groter netwerk, je leert bands kennen, je boekt eens een keer een grotere naam. Napalm Death komt voorbij, dan krijg je een werkrelatie mee dat uiteindigt in dat je tourmanager wordt voor de band. En maar zo is dat wat ontstaan. En zo weet je steeds een stapje meer worden. Dus ja, dan rol je er bij de Kari in Zandam in als hoofdmarketing. Ja, want toen best eigenlijk meegang met destijds Michiel Stavast. Ja. Maar horen we de verlist Friesland. Ja. Maar dat is net 2 hier. Nee, 203 ben ik weer omgekomen. Ja. Waarom? Nou, enerzijds, de Kani Snam is echt een prachtig mooie zaal. Die hebben een heel leuk ding. Alleen je zit er wel in overkill van orenzaal. En de voorwaarden die er voor u zijn dusdanig lastig om te functioneren als je het vergelijkt met een P60, een patronaat, een P3 en die orenzaal. Dus het wie altijd, nou ja, versie. Vind ik net erg. Ik vind het wel mooi om vanuit die underdog positie ding te dwaan. Dat helpt me wel energie. Maar ja, ik ben er en ik kwam net echt tussen de meesten. Wat dat betreft, wie Zaandam een stad dat dwarps aandot. We Drachten een dwarp is wat stads aandot. Ja, en, dat is wel mooi. Ja. Maar dat ik het jaren net zei. En toen kwam er eigenlijk een baan voorbij in Steenwijk in cultureel jongerencentrum De Buze. De Buze? Ja, wij zijn zakelijk leider zochten. En toen dacht ik, nou, laat ik dat maar eens proberen.
En dus ben ik langzamerhand weer richting Friesland gegaan. En richting Drachten. Ja, zeker. In Roots lezen. Ja, dus 3 hier de buizen, toen werd die verbouwd. Dus toen kwam alles een beetje stil te lezen. En toen waren er in die Duna-programmeur zocht. En dacht, nou ja, dan hoek ik net meer op een delta in. Nee, maar dat dacht ik van, nou, dat is wel een volgende stap wat dat betreft. En sinds 2012 trek je daarna officieel als programmeur. Wat zei dat hoe dat in die zin? De beste man van de vrouw. Toen is mijn Nepal dat vaak. Tours doen. Ja. Ik ken die woord mijn bon die ik de blik op de wereld had. Maar doe toch in Drachten. Is dat noffelijk die thuisbaas? Nou ja, alles wat ik nodig heb is in Drachten. Dus we hem zoeken. Nee, ik hoor die Nee, maar daar komt er wel een beetje op deel. En ja. Maar staan dan wie prima. Ja, dat geprobeerd. weer leuk. En Minder dan dan het. op het moment dat je daar bent, op het moment dat je in Drachten bent, word je niet elke week naar Paradiso in de Melkweg daar. En op het moment dat je er bent, dan hoef je er nooit heen. Hè? Dus ja, toen ik zie... Raar is dat. Ja, dat is Ja, heel raar. ja. Maar dan kijk ik wel weer waarom. Nee, maar ik vind het heel noffelijk. Het is rustig, het is vertrouwd. Of in ieder geval voor mij is het rustig, omdat ik echt het raster ben. Maar ik hoef net zo nodig meer voort. En ik jogge nog. Wat ik zo kreeg ook zei, toen ik op de Drost van Toorn weer 150 dagen per jaar in het boeteland. Ja, dan wie trouwens net alleen mijn Napalm Dead. Voor dat meeste dingen dat ik alleen maar hudde muziek hoor. Dat is absoluut net weer. Dan ben ik met Patrick Sharp en de Magnetic Zeros al voor het west. Om het totaal iets zoals te hebben. Maar dan waardeer je ik wel om weer thuis te wezen. Tourmanager is natuurlijk ik wel hectisch vaak. Wat maakt het zo leuk? Het is verslavend bijna. En dat kan ik heel lastig uitlezen. Het reizen of een onderdeel te wijzen van een groep mensen? Ik denk Vaak een groep kerels, leef eerlijk wezen. In een busje? Een combi van alles. Ja, een nightliner, busje, het maakt het net zo vol uit. Het is meer het is echt wel fijn. Je gaat gewoon elke dag een vers schema waar je op leven. Dus het is ook heel simpel eigenlijk. Of nou, net simpel, maar, Nou ja, maar dus je wekker, je ontwerp. NRC en van CND. Precies. En we gaan kosten thuis, punt. Ja, en op de laatste dagen wil je deer graag naar je huis staan. En op het moment dat je thuis bent, hij ziet van ik kijk bijvoorbeeld. Ja. Het is heel apart. En natuurlijk, mijn samen band wezen en dat het nou ja, Hoe lang ben die periodes meestal met Nepal? Hoe lang ben die tours? ja, dat is van nou ja, zoals in de zomer is dat 2-3 dagen, omdat je dan de festivals doorgaat tot langste tour die ik mij zou dienen wie 60 dagen onien. Dat wie wel lang, mag ik zeggen. Al in Europa? Van mij alleen nog Europa. Ik heb wel eens de aanbieding gekregen om verder mij te dienen, maar ik probeer een beetje met de financiën van de band mee te denken. Er moet voor mij een werkvergunning regelen worden, dure vliegtickets, dit en dat, terwijl er misschien in voor de helft van wat ik kost je in Amerika rondrent, die hetzelfde kan. En daarna zie ik natuurlijk altijd het werk bij Iduna of bij de Kade of bij de Buze. Dus ik koer ik net altijd samen even zo lang voort. Dat moest ik wel op een of andere manier compenseren. Dus zij is dat wat ontstond. En bij andere bands is de vraag, ik wil eens weg. Ik ook met mijn Voivod naar Japan, maar dat is ik gewoon nooit van kan. Misschien in de toekomst dan wel eens, ja, maar van nou zoek dat net zitten. Ik leed een stukje van Nepal dat jaar, want die zit net in die verzoekjeslijst. Nee, ik luister het nooit eigenlijk. Nee, hè? Nee. Want ik dacht misschien best probeer mijn publiek te sparren, want dat hoeft namelijk net. Nee, absoluut niet. Dames en heren, ik let even een stukje. Dit is namelijk Napalm Dead, om dat even nice bij Simon Garfunkel en de Velvet Underground te zetten. Maar is dit echt niet smaak? Mag ik dat zeggen? Nou, weet je wat het leuke aan is? Meesten die verwachten je van mij dat ik een boel metal luisteren. Maar ik ben een pas, beetje die nutstraling. Ja. Ik ik ben pas metal beginnen te luisteren toen ik in de Buze kwam te werken. Want dat was een popsale of een jongerencentrum waar dat echt zo'n typisch jaren 80 alleen maar metal. Dus dat metal werken daar ik goed. En dan Stone is natuurlijk een metal festival. Dus toen dacht ik van nou, dan maak ik me het dan maar een keer in verdiepje. Ondertussen ben ik een redelijke metal connoisseur, om het zo maar eens te noemen. Maar het is net dat ik mijn platenkast vol ga met metal. Nee, ik ken wel luisteren en Dit is wel lekker. soms. Ik had die band ondertussen toen een keer zien, dus ik luister het net vaak meer. Dat er wat nice komt of iets speciaals zien ze bijvoorbeeld lezen. Een cover van de Cardiacs uitbracht, wat ik zelf een hele interessante band vind. Dan luister ik het wel even en ik wil een paar keer. Maar daarmee dan zet ik het net zo vaak op. Nee, dan zit ik meer toch echt wel in de wat meer de arty of de wat
wat onderscheidende metal. Dus zouden we bijvoorbeeld 15 oktober Wolves in the Throne Room in die Duna staan. Dat is wel echt zo'n atmosferische black metal band. Een van de grotere namen uit dat genre. Dat kan ik dus nog wel eens opzetten. Maar het maakt wel echt in de sfeer wees. En daarna kent ik wel krijgelijk goed dat de specials of iets oors van Two Tone of een jongetje 60 Dance of Ska half voorbij komen. Dus dat is maar krek hoe de vlag steert. Een stukje Napalm Death. Napalm Death en het nummer Contagion. Ik draai het omdat... Hoe lang nou al, Dirk? Wist je mij dit soort man... Bij deze man? Bij deze man 12 jaar, maar ik ben al een jaar of... Nou ja, eigenlijk sinds ik mijn ribbenwiers al mijn bands voor. Dat begon natuurlijk mijn liedste Nederlandse bandjes. Dat je nog van die idiote ritten van 12 kilometer op een dijk door Noorwegen naar Zweden door om het optrainen van de volgende dijkhelling. Maar een verrotte bus. En, ja, die uitvalt. Maar wat wel de mooiste verhaal ben natuurlijk. Dat je jongens ik nog lekker op een groen van het podium sliepen. Maar omdat het toch net een hotel is. Toch wel, hè? Ja, maar... dat clichés ben weer. Alle clichés ben weer. Ja. Maar trouwens net het seks, drugs en rock'n'roll verhaal. Kijk, je wil vertellen, dat valt heel betrouwen. Het is vooral watje en het werkje. Ja, daar kijk bij bevestiging, want ik ben ook al een aantal keer net zo vaak als daar op tournee was met bands. En het is heel erg leuk, maar glamour en glitter, forget it. Nee, waarop man. Dus blij als in de bedlijst. Ik lood groepjes binnen wel misschien onder de Iggy Pops van deze wereld besteed, maar het soort bands dat ik zou net zo volle groepjes. Nou, dat soort bands waar ik mijn voetje, dan kom ik meestal de mannen van middelbare leeftijd plus die nog bij men wenen zien, die in een smoezelig truitje al reden. Dus dat valt volle bier drinken. Ja, goed. Dat valt bot mij. Ja, dat verhaal inderdaad. En toch is het leuk. Ja. Toch is het verslavend. Ja, nou ja, je leert het nog een keer. Wat is dat? Je leert een boel mensen kennen. Je komt oorlog op een verhaal. Het avontuur, loswijzen van je thuissituatie. Ja, en ik gewoon, waar kan ze die van Sint-Rietigste echt letterlijk elk land in Europa het zoeken. Elke stad, alle wegen naar beneden. Nou, dan word ik het toch gek. Wat vond je het mooiste land dat je ooit best bist? Ik haat dit soort vragen. Maar dat vind ik wel lastig. Ja, dat kan, ik vind, om te rieden en te wijzen is het natuurlijk wel Scandinavië en dan Zweden, Finland, Noorwegen. Om te wijzen is misschien wel Spanje, Portugal. Daardoor Napalm Death met Brujeria door de heel vaak een tour in december van 2 weken lang. Nou, dan kom je hier en is je rotwaar en dan komt sterren is 20 graden. Ja. Dan ren ik in mijn kwarte broek, dus zitten al die Spanjaarden mee enthousiast van, die spreek ik echt. Die spreek ik. Ja, maar dat vind ik hele mooie land. Maar ik denk qua natuur en waar ik zelf wel zo willen weten, is denk ik wel Noorwegen, Finland, die kanten wat op. Ja, past ik wel het beste bij mij. Ga ik het afrekenen. We beginnen met muziek draaien. Fugazi. Ja. Why? Nou ja, dat sluit eigenlijk wel een beetje om bij Show Me The Body en bij dat DIY-verhaal wat ik hoor, natuurlijk zo correct die. Het zelf dwaan, het zelf opzetten, het zelf uitbrengen. Nou, daar is natuurlijk Fugazi en dan met name frontman Ian Mackay van het Discord label. Wel een icoon van wat dat betreft. En het hier prima noemen voor mij naar het wijzen kan, maar ik maak toch in het publiek een beetje sparen. En dan is Fugazi wat meer toegankelijker. Zie je besjongen in het nummer, het is het nummer merchandise, besjongen zeker het onafhankelijk wijzen en of berazen ze, weet ik maar hoe je het wil noemen, maar daarom is de keuze hier opvallen. Dus eigenlijk op aanvulling van Show Me The Body, maar dat hier correctly goed noemen van Crass of Black Flag of whatever wijzen kan. Lekker. Maar dat zet ik wat hoe mismaak. En zeker ook om mijn gast, Dirk van der Klooster, programmeur van Iduna, hij kwam met Fugazi en het nummer merchandise. We blikken een beetje vooruit op het nieuwe seizoen. Ik van de popsale hebben we dus mijn neushoorn met balwerk in Snits,
En ik Iduna. Ja. Hoe zit even een heel simpel vraag. Hoe zit Iduna ervoor? Het gaat eigenlijk best wel goed. Zeker. Een belangrijke verbouwing hoor. Ja, daar ben we nog steeds mee bezig. Zit je hem er nog in? Ja, daar zitten we nog heel in. Zo we natuurlijk in 2014 is onze zaal natuurlijk verbouwd naar de popzaal wat nou is. Ja, dat is al bij wat van letteren tijd waarom. Ja, nou daar ben natuurlijk, die zaal is heel mooi win, maar had ik zien vader en zijn voordeel natuurlijk grotere capaciteit, een professioneel podium. Nadeel is, hogere opstartkosten, waardoor het voor u lastiger is om op dit moment laagdrempelige optredens aan te bieden. Ja, correct. Daarvoor ben we op dit moment onze Lietse Seel voor het verbouwen. En het idee is om daarvoor naar 2023 wekelijks programma aan te bieden. En dan hebben we het echt over regionaal, nationale acts, beginnende acts, maar ik meer de verdieping in niches op te zieken. Dus bijvoorbeeld zo'n Show Me The Body, wat we correct luisteren, hier daar misschien ook wel prima past. Maar ik voor het lokale weer meer een podium te doen en ik wil verbindend te wezen in Smellingenland voor het pop-educatieverhaal. Dus hier vroeger natuurlijk een heel mooie meldij drachten. Die is er net meer en we zien steeds meer dat het muziekonderwijs wat verspreid is. Nou, dat is gewoon net erg, maar een plak waar dat soort band en mensen ook in ontmoeten, daar wil ik op inzetten om zeker het regionaal popklimaat meer te stiepjen. Ja, want Drachten bloedt een ingewikkeld plak, hè? Wat Drachten, ja. Popmuziek. Drachten is zo moeilijk. Ja. Nou, je bent heel actief. Je gaat prachtige festivals delzetten. De laatste jaar in Big League zit je hier op een loft bijvoorbeeld. Ja. Duna is heel fanatiek, met vrijwilligers. Voor mij heb ik nog een keer werken met een opleiding. Ja, we hebben nou de opleiding evenemententechniek van de Friese Poort. Die CBU's van menje tot en met tongjes. Nou ja, dat jouwt ik weer energie. Ja, zeker. Je houdt heel veel energie. Zo'n verbouwing van zo'n Lietse Seel. Je houdt ik een boel energie. En dat maat ik trouwens die doen zijn. Maar je merkt, je zit in Drachten. Dat is toch correct wat oorzaak dan een... Dat. Nou ja, van ouds, hè, natuurlijk. Drachten is misschien wel een dorp, maar ja, ik kom zelf uit Burgum. Nou ja, dat is nog een beetje weg voorbij met de tijd van Kiehal en Walter. Maar gewoon heel wat leven. Hè. Dan komen bands en oefeningen. En dat is een in Drachten. En deels is dat ik zag. Ja, zeker, dat is absoluut zo. Niks, ik bedoel, zo zwart is maar net wat. Maar Drachten doet altijd, kijk eens Jereveen. Als je weet, daar weet je natuurlijk 50.000 mensen in Drachten. Ja, absoluut. Een van de Gruts niet Noorden bijna. Of een van de Grutsen, zeg maar het serieus. Maar ja, je moet ik zien van wat went het demografisch bij u? Nou ja, we hadden geen HBO-opleidingen. Nee, ik ben geen studentenster. Nee, nou dat kan ik wel beamen. Ik had natuurlijk in Drachten de middelbare school die en al mijn klasgenoten die verroezen, die wisten net hoe gauw ze in Grijns of verder moesten komen. En hier bent die praten ze ook met een R. Maar ik kon zeker niet Fries meer. Maar dat is een heleboel van die klasgenoten die op nou waar we rondkomen. Dus je bent wel een regio, weet je toch? Het gaat van wat ouder doelgroep. Nou, maar ik doe op een gegeven moment ik wel een echte keuze in maken van we gaan wat breder. Dus pak die 40-plusser. Ja, ik vind, wat is leeftijd natuurlijk. Hè? Maar Iduna is natuurlijk een jongerencentrum West. En die beleving die leefde ik nog bij de meesten. Dat wordt het voor de jaren heen wel minder. Maar na je verbouwing in 2014 had eerst wel een pijler West van wie maakte ik in de oudere doelgroep wat binnen te hebben. Dus toen ben ik wel echt op inzetten gegaan op de blues roots, Americana, folk, singer-songwriters en de classics. En bijvoorbeeld een band als Big Country, is echt zo'n grote naam uit de jaren 80. Ja, hebben ik binnen hellen of een Shack Attack en daar merk je wel, daar is daar is echt wel een publiek voor, maar dan krijg ik echt een soort drachters of meestal met Smellingenland binnen. En ze hebben het eigenlijk een pakketje aanpakt. En nou, met die verbouwing van de Lietse Seel, omdat het toch naar mijn mening een gemis weer naar de verbouwing. Dat we verbreden, dat profiel. En ik was meer naar jongeren, net zijn dat we dat net hadden ouder niet in. Maar dit vermakkelijkt het wel wat. En zo kan je eens een keer wat experimenteren, makkelijker. En wat naar je dansconcerten bijvoorbeeld de verraad in helpen. Of een makkelijker een podium aan on regionaal talent. Even voor de komende tijd, wat ga je op stapel? Wat vies leuk om er even uit te pikken?
Nou ja, we hebben bijvoorbeeld het 10 december hebben we My Baby Buur staan. Vind ik een hele interessante naam. In Nederland had je natuurlijk in Ljouwt al een paar keer spelen. Dat heel goed in de landen. Neveron komt 21 oktober bij ons. 23 oktober hebben we Sloper. Dat is de band van Cesar Zuiderweg van de Golden Earring en Mario Gozes van Triggerfinger. Classic Sprutsen, Ellen Foley, IJzerwederdiende, als het helpt, is nee, ouwe natuurlijk, maar die zit in januari bij ons. Ja, we gaan een keer in de studio gewoon. Dat is een boek op zichzelf. Absoluut. Een hele belevenis. Ja. Dus dat soort namen. Intrigerende dame. Maar. Ja, absoluut. Maar we hebben bijvoorbeeld hele leuke festivals waar ik zelf aan de uitje was. Bijvoorbeeld het Blues and Blues Festival eind november bij ons, 21 november. We hebben dit hier de 5e editie van haar. Nou was headliner Popa Chubby. Nou, dat is een hele grote naam in de blues. Had u zaal op zichzelf alles uitverkocht. Maar daaromheen hebben we een heel leuk programma. Vind ik mij onder andere Sean Webster. Nou, die kennen we misschien van Johan Derksen en zijn tours en Voetbal Inside. Daar is wel vaak de gast geweest. Maar Voltage komt van Dave Vermeulen. Emily Hill en Little Head, 2 opkomende Nederlandse acts. En onze Frieske Robert Johnson, Jack Bottleneck komt natuurlijk ik deel. Dus daar hebben we wel heel erg zin in. Ja, mooi man. Nou, Sjof, vooral meer informatie kunnen we op de site van Iduna trouwens. Iduna.nl. Ja, en er wordt de agenda meer dan keurig bijhouden. Dus worst meer weten, gun daar vooral even heen. Die persoonlijke taakkomst, ja, doe boest lekker bij Iduna, voorlopig. En voorlopig hoor, maar ik heb wel zoiets. Op een bepaald moment, als programmeur, heb je natuurlijk ook een houdbaarheid. En nou maar die liedjes heel erbij altijd wel weer naar je tak, maar ik hou wel zoiets. Ik ben nou straks 20 jaar niet doen naar doen. Zie je hier nou als programmeur. Het wordt wel tijd. Ik kom te zien naar een vernijing. Ik denk dat het zoon is van de organisatie dat er een troststroom in komt. Dus ik zal net hier meer deze functie binnen die doen dwaan. Dus ja, het meestal nou jaren. En ja, zoiets wat lijkt me wat, dan mag je me inbellen. Maar nee, maar Had er geen haast mee? Ik had er geen haast mee, maar op den duur is het wel. Nee, denken van nou ja, voor mezelf shock het wel. Dan? Shock het wel, maar het is meer. Ik vind het is ook zo'n van een organisatie als die doen dat er wat terugstroom is. Want het is ook nooit meer wat door, maar het is wel goed voor een organisatie dat het ik ken en dat het ik op een goede manier gebeurt. Dus dat je de tijd van nemen om iemand nice daarin in te laten groeien en dan zelf op den duur te zeggen van nou is het mooi geweest. Ja. Nou, dan jerven dat deze wordt. Komen die hier best gelukkig nog wel. Absoluut. En is mooie programmering deel zit al wel voor het komende jaar is dit meestal maar met alles. Dat stiert wel. Dat mag nog wel wat aankondigen worden, maar dat is meer wat je van tot wanneer het mei. Maar dat komt tot februari zit alles wel redelijk in de stijgers en kleer. Daarna daar ben we nog het bezig. Dus dat komt deze meteen nog op de website. Iets meer lesjes doet. We kunnen helaas net alle platen draaien, Nee. maar als laatste en dat wel mooi naar het nijsta Curtis Mayfield. Ja, ik vind het persoonlijk fantastisch wat die man doet. Muzikaal, goede absoluut. Wat is voor jou de reden? Nou ja, als je mij veel van de underground zegt, dat ik al een beetje. Ik griep graag weer om naar het begin van ding. Nou ja, zoals bij de punk is dat ik wel een beetje eindje in zantig of begin zantig ding. De funk is dat Curtis Mayfield. Ik vind het ik wel zulke geniale muziek van dat het in de muziek is jaren van dat er aan het componeren is. Oh, dit is leuk om er in te dwaan. Dit is leuk. Beetje zo'n bijna zo'n soort ADHD-houding of dat het er iets oors kwam, weet ik net, maar dat Jerry in de funk wel vaker we hebben om. En daarom had Curtis Mayfield kozen, maar dat ik wel iets een jazznummer wijze ken je, een hardbop of bebop nummer van noemen ze een Blakey of een Thelonious Monk of zo. Kijk, ik heel goed luisteren. Daar hou ik heel erg van. Maar ja, ik mocht maar 4 nummers kiezen. Dus dat is het Curtis Mayfield. My Don't Worry If There's a Hell Below, We're All Gonna Go. Ja, geweldig nummer. De lead song trouwens van een leuke serie, The Deuce. Had je HBO even checken. Maar ik vond een leuke soundtrack erbij trouwens. Maar ja, nee. Ik moest er een nummer ziek hier, dus dit kwam er voorbij. Dank u wel. Right.